Welkom bij deze video Begrijpbaar Recht. In deze reeks gaan we kijken naar belangrijke rechtsfilosofen in de geschiedenis met in deze video Herbert Hart in de hoofdrol. Eerst Harts visie over recht. Hart had de opvatting dat het recht uit twee soorten regels bestaat. De primaire regels die het gedrag van de normadressaat, oftewel de burger, regelen en de secundaire regels. Deze hebben betrekking op de reikwijdte en toepassing van de primaire regels. De secundaire regels geven de bevoegdheden aan de bevoegde functionarissen. Hart erkent het belang van de secundaire regels. Deze gaven dus aan welke bevoegdheden de functionarissen hebben. Hart schrijft dat er meerdere tekortkomingen zijn als er alleen maar primaire regels zouden bestaan. De tekortkomingen zijn onzekerheid. Zo zou de gemeenschap bestaan uit een losse verzameling standaarden zonder herkenning en zonder procedures om twijfel op te heffen. Ook statistische karakter van regels maakt het moeilijk om ze aan te passen. En er zou dan geen instantie bevoegd zijn om op te treden bij overtreding. Dit zijn volgens Hart allemaal redenen om ook secundaire regels op te nemen in het rechtssysteem. Daarnaast heeft voor Hart voor alle problemen een oplossing. Voor het eerste probleem, onzekerheid, geeft Hart de herkenningsregel als oplossing. Deze specificeert kenmerken die een regel moet bezitten, wil deze beschouwd kunnen worden als een regel die door een groep wordt ondersteund. Voor het tweede probleem geeft Hart de veranderingsregel als oplossing. Dit houdt in dat een bepaald individu de bevoegdheid heeft om nieuwe regels in te voeren. Voor het derde probleem geeft Hart de berechtigingsregels als oplossing. Hierin wordt duidelijk welke personen volgens welke procedure kunnen optreden. Dan nu Harts visie over de soeverein. Hart beschrijft dat de soeverein alleen geïdentificeerd kan worden door de rechtsregels. De rechtsregels beschrijven namelijk wie de soevereine wetgever is. Tot slot Harts visie over rechtsvorming. Hart vond hierin een tussenweg. Hij is er voorstander van dat de rechter grotendeels het recht zal toepassen en zich uit zal spreken over de regels die opgesteld zijn door de wetgever. Hart meende echter wel dat dat in sommige gevallen niet mogelijk is. Sommige regels kennen namelijk een open textuur. Daarnaast kunnen nooit alle feiten vallen in de regels en zijn de doeleinden soms onbepaald. Hart besefte hiermee dat de rechter nooit alleen maar het recht kan toepassen. Het is namelijk niet mogelijk dat alle gevallen vallen onder een bepaalde categorie. De rechter zal dus in sommige gevallen zelf beslissingen moeten maken en nieuwe regels moeten schrijven. Hart is wel van mening dat de rechter gebruik moet maken van redenatiemethoden zoals een wethistorische methode waarbij het doel van de wetgever wordt achterhaald, of de teleologische redenatiemethode waarbij het doel van de rechtsregel wordt achterhaald. De rechter moet zo dicht mogelijk blijven bij de bedoeling van de regels van de wetgever, want zonder deze secundaire regels zou de rechter namelijk helemaal geen functie hebben. Kortom, Hart geeft de gelaagde definitie van het recht waarbij hij onderscheid maakt in primaire regels die het gedrag regelen en secundaire regels die sancties en bevoegdheden regelen. Hart zegt dat je secundaire regels nodig hebt om drie problemen op te lossen. Onzekerheid aangaande het geldende recht wat opgelost kan worden door de herkenningsregel, het statistische karakter wat opgelost kan worden door de veranderingsregel en inefficiëntie wie de knoop mag doorhakken, wat opgelost kan worden door de berechtigingsregel. Bedankt voor het bekijken van deze video. Volg mijn kanaal om binnenkort meer video's te ontvangen over begrijpbaar recht.